Heerlijk, ja. Is toch wat, hè. Maar, wat een spektakel meegemaakt. Hallo, schat. Dat is... Oeh. Het blijft van de gang, hè. Ik ben gewoon een paar leuke films. Ik zet ze er wel eens op meeladen. Dus, ach, nee toch. Ach, wat leuk. Dat is jammer dus hoor. Maar alles na, dat meisje. Maakt niks uit. Want de keuken onder water, hè. Maakt niks, hè. Je ziet, deze periode vergis ik nooit. Dat is de mooiste periode in die leven, denk ik wel, naar die eigen Ja, kinderen. ik denk waarom ook dat het steeds leuker wordt hier. Ja, dat is het. Ja. Dan kan ze lopen, dan kan ze zitten. Hoi, hoi. Dan kan ik met hem op de fiets nemen. Ja. Want ja, dat wordt alleen maar leuker. Het kan steeds meer Ja, met dat hem. is goed zo. Ja. Goeiedag. Dan ga ik om eens neerleggen. Lekker een badje. Oeh. Ja, dat gebeurt. Oeh. Dat is van ons. Dat is van ons. Goeiedag. Hop, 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 hop. Lekker zwemmen. Ah, lekker. Lekker zwemmen, hè? Zo, lekker buikje. Er gebeurt niks, hè? Oma doet het niet te doen. Nee. Oh. Lekker aan de buikjes. Oeh, lekker. Schattig. Ach, dat is zo lekker. Ach, dat is zo lekker.